En daarin speelt de hele bakkerij geen rol. En de naam van bakker Taco van der Veen is om artistieke redenen voortletten nu te filmen. De zoon van de verzetsheld had het initiatief genomen om de familie namen een plak te aan in de skiertnis om de oorval heen. Nooit hij bij een bezieter on het Verzetsmuseum zien nooit nergens tjenk aan. Ik was erg geschokt. En toen heb ik me gerealiseerd dat er iets ontbreekt in de geschiedenis blijkbaar. Omdat een dergelijke belangrijke gebeurtenis, namelijk die voorbereiding in dat huis, is helemaal niet bekend. De bakkerij wie het startpunt van de oerval. Van der Veen vindt het raar dat dat net in de film voorkomt. Het meest vreemde is natuurlijk dat takkenbossen, dat is dan waar de wapens in vervoerd werden. En ja, dat was een bakfiets voor mij als kind die daar opgegroeid is en die dat weet en gezien heeft ook. Dan denk je van, nou, dat is toch... Maar ik was geen kind toen ik de film zag, dus ik was al volwassen. Dus ik kon dat wel... Maar toen ik het zag, dacht ik van, dit is niet leuk. In de speelfilm is besloten om een aantal personen te combineren en daar één karakter van te maken. Ja, dat is filmische vrijheid. Dat is nou eenmaal zo. Dat gebeurt wel eens vaker. In de speelfilm zitten meer van dat soort dingen. Niet alleen de familie van der Veen. Maar goed, dat is voor een familie. En met een familieverhaal wat in één keer verdwenen is uit zo'n film, is dat natuurlijk lastig. Het verhaal van de bevrijding van 50 gevangenen spreekt nog heel tijd een soort mensen aan. Maar bij het Verzetsmuseum hadden ze geregeld het beeld dat mensen daarvan haar bijstellen. Dat geldt niet alleen voor de overval, de speelfilm De Overval geldt natuurlijk ook voor alle beelden die je ziet. Mensen zijn heel zwaar beïnvloed door alles wat ze zien op tv. En denken dan dat als ze dat hebben gezien dat het ook zo zit. En soms moet je in het museum wat bijstellen. Er ben ook plan van nieuwe lofspul in de blokhuispoorten over de oerval. Daarin wordt Warjoch die onder de rol die bakker en bakkerij hier bij de Kreek op het Huis van Bewaring op 8 december 1944.